Ik ben Sebastiaan Vliegen. Ik ben nu sinds 8 jaar fractievoorzitter en nu dus weer lijsttrekker voor VVD Voerendaal. 18 maart gaan we stemmen. Dat is al heel gauw. Dat is volgende week woensdag. En uiteraard op de VVD stemmen. En ik ga zo meteen vertellen waarom. Wat hebben wij gedaan en waar gaan we naartoe, om het zo maar te zeggen. Ja, ik ben al 8 jaar fractievoorzitter. En ik zal ook een klein beetje nog verder terug in de tijd gaan. Wat wij het allerbelangrijkste vinden, is gewoon het direct contact met de inwoners. Dat is gewoon de rode draad waar we altijd op hebben ingezet. Tuurlijk zijn we een landelijke partij. Dat brengt principes met zich mee. Dat brengt wat krachtige standpunten met zich mee. Maar vooral ook duidelijkheid waar we staan. Ga ik kijken naar het verleden. En dan zie ik gewoon dat wij bijvoorbeeld in de periode tussen 18 en 22 hard hadden ingezet op woningbouw. Maar iedereen was aan het krimpen. Niemand was nog ergens mee bezig. Maar wij keken vooruit. We zeggen, hey, er moet wat gaan gebeuren. Want anders kunnen straks onze mensen nergens meer wonen. Dus dat was een thema waar we nog 4 jaar eerder op hebben ingezet. Kijken wij naar de laatste jaren, dan zien wij dat er heel veel stappen gezet zijn door onze gemeente. Maar we zien dat we er nog niet zijn. Kijken wij op 2 belangrijke thema's waar heel veel inwoners nog steeds zich zorgen over maken, dan is dat nog steeds die woningbouw. Het tweede thema zijn de zonneweiders. En we weten allemaal dat wij een verantwoorde energietransitie moeten. Maar nu komt er een, 10, 12 hectare zonneweide komt er in Ransdaal. En daar zijn wij als partij absoluut tegen. We willen geen vervuiling van het landschap. En wat je ziet is, de energienetten zijn vol, de stroomprijzen, thuis kun je niks meer van zonnepanelen op je dak doen, want er is helemaal geen ruimte. Nou, ga maar door. Wij staan ervoor. Het landschap hebben we nodig voor de boeren, hebben we voor de natuur nodig. Dus dat moet je niet gaan vervuilen. Er lopen nog steeds plannen, want er is te weinig regie op de energietransitie. Wij zeggen altijd kiezen zon op dak eerst. Nou, zon op braakliggend terrein. Je kunt ook nog wat andere dingen doen. Nou, we hebben natuurlijk windenergie op de Noordzee. Kies maar wat je allemaal wilt, maar wij willen geen zonnepanelen, zonneweiders in ons mooie heuvelland. Tweede thema waar wij hard op hebben ingezet. En we hebben ingestemd met een masterplan wonen. Wat eindelijk, nadat wij 4 jaar als enige partij gevraagd hadden voor meer woningbouw, wilde men eindelijk gaan bouwen. Nou, daar hebben we met een plan ingestemd, dat was prima. Maar er was geen regie. Het punt is, je moet niet alleen zeggen, hier kun je gaan bouwen en daarna als gemeente de stap terug doen. Wij zijn voor een actief beleid. Doe die stap naar voren en ga samen kijken met de mensen waar het is. Nou, wij roepen heel erg lang in de raad, sinds 2018. Mijn vader daarvoor als raadslid heeft het ook al geroepen. Het zijn 30 leegstaande panden. Begin nu met die leegstaande panden eerst eens te vullen. Want dan kun je natuur ontzien, je kunt landbouwgrond ontzien. We kunnen fijn hetgene laten wat Voerendaal maakt. Dat is het groen, dat zijn die kleine krachtige gemeenschappen. En daar moet je met z'n allen best voor doen om dat ook overeind te houden. Nou, heel veel inwoners bereiken ons nog steeds daarmee. En dat zijn punten die ons aan het hart gaan. Kom ik op het tweede punt uit, of een derde punt, is scholen. Waar wij ons voor ingezet hebben, is dat iedere gemeenschap een eigen school heeft. Alleen, er zijn zo ontzettend veel moties, amendementen, raadsbesluiten genomen, dat niemand meer door de boom het bos zag. En we zien dat er voor heel veel geld, te veel geld, een mooi nieuw gebouw ligt in Klimmen. Wat te klein is voor de gebruikers. En scholieren moeten nu al naar andere gemeentes toe om daar op school te komen. Dus daar hebben we ook wel een mening over. Maar het plan is prachtig voor de gebruikers. Komende zaterdag is de opening. Het is nog niet af, maar het wordt wel geopend. Maar we zien dat in Ransdaal en Umagsberg, en Ransdaal was de school ouder dan die in Klimmen, dat daar de scholen achterbleven. En daar hebben we heel veel zorgen van gekregen van de inwoners. We hebben met de inwoners gevraagd, kom het zelf vertellen aan de raad. Want dan ben je gewoon goed bezig. En dat gaan we ook de komende tijd doen. Wij blijven inzetten op de kracht van de scholengemeenschappen. Wij blijven inzetten op de kracht van iedere kern, op de veiligheid. En we gaan ook aan de slag om te zorgen dat er een efficiëntere overheid komt. Want als je ondernemer bent en je krijgt nu te maken met de lange doorlooptijden waar iedereen tegenop loopt, dan ben je wel in de aap gelogeerd. En dat mag een stuk sneller. We willen ook bijvoorbeeld de omgevingswet dat die keurig op de gemeentelijke website staat. Het proces wat daar doorlopen moet worden. En niet dat je er jarenlang mee bezig bent. Duidelijk. Nou, vertel nog eventjes wie jij bent, welke partij, wanneer ze moeten stemmen. Nou, ik herhaal, Sebastiaan Vliegen, VVD Voerendaal, 18 maart, kies VVD.